Club. Hoi, leuk je weer te zien. Ik hoop dat je klaar bent voor een nieuwe Leer het Lekker Zelf. We zijn in de gymzaal. Tim, Olly en Lisa zijn er al. Zullen we naar ze toe gaan? Klik maar op je naamplaatje. Als dit de eerste keer is dat je Leer het Lekker Zelf speelt, klik dan op de ster. Het is hartstikke leuk in de gymzaal. Kom je spelen? Tim en Olly doen rek- en strekoefeningen. Tim telt alle bewegingen. Ja, natuurlijk. Hij zal niet tellen. Zullen we naar ze gaan kijken? Hey, hallo! Welkom op onze gymclub! Eén keer per week gaan we hier naar school gymmen. Dat is goed voor je en nog leuk ook. Olly en ik doen rek- en strekoefeningen. Ben je er klaar voor, Olly? Oké, Tim. 1, 2, 3, 4 en draai. 1, 2, 3, 4 en draai. Ik spring op de trampoline. Ik ben benieuwd hoe hoog ik kan springen. Wee! Voorzichtig, Lisa. Straks stuiter je er nog vanaf. En als je te hoog springt, kom je misschien wel in de ruimte terecht. Lisa! Woepie! Dat was leuk! Ik blijf liever met beide voeten op de grond. Daarom speel ik met deze hoepel. Let maar eens op hoe vaak ik de hoepel kan ronddraaien zonder dat hij op de grond valt. 1, 2, 3, 4 keer. Ik blijf oefenen. Misschien kan ik dan nog wel veel meer rondjes draaien. Terwijl wij aan het gymmen zijn, kun jij wel even rondkijken in de gymzaal? Er is heel veel te doen en te zien. Boing! Ik lijk wel een kangaroe. Jij bent een echte springend veld, Lisa. Ja, Tim. Of een springhaan. Wil je in mijn spel springen? Kom op! In mijn spel leer je alles over hij, zij, wij en het. Klik op mij om wie of wie te spelen. Ga mee, dan gaan we spelen. Hoi! Ik ken een woordspelletje met de woorden hij, zij, wij en het. Speel je mee? Tim, Olly en Mies doen ook mee. Spelen maar! In dit spel leer je wanneer je de woorden hij, zij, wij en het kunt gebruiken. Het woord hij gebruik je voor een jongen of een man. Het woord zij gebruik je voor een meisje of een vrouw. Het woord wij gebruik je voor twee of meer mensen. En alleen als jij er zelf ook bij bent. Soms gebruik je het woord het. Bijvoorbeeld bij het boek of het ding. Zullen we wat woorden proberen? Dit is Mies. Ik schrijf op wat Mies aan het doen is. Dan lees ik het voor. Ik heb geschreven, Mies is aan het rennen. Nu schrijf ik de eerste zin opnieuw, maar dan zonder de naam van Mies. Kies het woord dat in de lege plek past. Kies een woord op één van deze knoppen. Mies is een meisje, dus dan kun je geen hij gebruiken. Gebruik voor Mies het woord zij. Klik daarom op de knop met het woord zij erop. Heel goed! Ik zal de zin voorlezen. Mies is aan het rennen. Zij is aan het rennen. Als je 6 keer het juiste antwoord geeft, krijg je van mij een puzzelstukje. Maar voordat je begint, wil ik weten hoe slim jij je vandaag voelt. Als je een spel wilt spelen met de woorden hij en zij, klik dan op de blauwe knop. Maar als je een spel wilt spelen met de woorden hij, zij, wij en het, klik dan op de oranje knop. Dit is Tim. Ik schrijf op wat Tim aan het doen is. Tim is aan het eten. Nu schrijf ik het opnieuw op, maar dan zonder Tims naam. Miami! Klik op het juiste woord om de lege plek in te vullen. Te gek! Zullen we dit samen lezen? Tim is aan het eten. Hij is aan het eten. We doen het nog een keer. Mies en Olly zijn aan het spelen. Klik op het woord dat op de lege plek hoort. Goed zo! Zullen we dit samen lezen? Mies en Olly zijn aan het spelen.
Wij zijn aan het spelen. We doen het nog een keer. Het zout is op de stoel. Klik op het ontbrekende woord. Jij kunt dit echt goed. Zullen we dit samen lezen? Het zout is op de stoel. Het is op de stoel. Dit is Mies. Ik schrijf op wat Mies aan het doen is. Mies is aan het praten. Nu schrijf ik het opnieuw op, maar dan zonder Mies naam. Hallo. Klik op het woord dat op de lege plek hoort. Goed zo. Zullen we dit samen lezen? Mies is aan het praten. Zij is aan het praten. Dit is Mies. Ik schrijf op wat Mies aan het doen is. Mies is aan het schaatsen. Nu schrijf ik het opnieuw op, maar dan zonder Mies naam. Klik op het ontbrekende woord. Jij kunt dit echt goed. Zullen we dit samen lezen? Mies is aan het schaatsen. Zij is aan het schaatsen. Weet je wat grappig is? Zij kun je op twee manieren gebruiken. Zij is bedoeld voor een meisje of een vrouw, maar ook voor een groepje van twee of meer mensen. We doen het nog een keer. Het kinderkoor is aan het zingen. Klik op het juiste woord om de lege plek in te vullen. Jij kunt dit echt goed. Zullen we dit samen lezen? Het kinderkoor is aan het zingen. Het is aan het zingen. Wauw, jij bent een echte ster. Jij weet precies wanneer je de woorden hij, zij, wij en het kunt gebruiken. Jij verdient een stukje van de puzzel. Klik op de thuisknop om terug te gaan naar de gymzaal. Of klik ergens op het scherm om het spel nog een keer te spelen. Welkom bij de puzzel. Heel veel plezier. Kijk, het is een nieuwe puzzel. Zie je die vrachtwagens en die grote graafmachines? Een puzzelstukje. Je kunt aan de slag. Kijk goed waar het puzzelstukje past. Klik en sleep het naar de goede plek. Dat ziet er goed uit. Knap hoor. Kijk eens of je nog een puzzelstukje kunt vinden. Je mist nog 3 puzzelstukjes. Hoi, ben je er weer? Heb je nog wat leuks gedaan? Wij wel. Het hoepelen gaat steeds beter. Tel met ons mee, dan weet je precies hoe vaak ik de hoepel kan laten ronddraaien. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Knap hoor, Mies! Maar ik kan er nog veel meer, Tim. Let maar eens op. Heeft iemand Olly gezien? Hij is zeker wat gaan eten. Nee hoor, hier ben ik. Olly, wat doe je? Ik voel me een beetje dom in deze buis. Oh, Olly. Even wachten. Hoi. Volgens mij ben je te groot voor die tunnel, Olly. Doe liever nog wat rek- en strekoefeningen. Dat is een goed idee, Tim. Heb jij al rondgekeken in de gymzaal? Klik op één van ons om een fantastisch spelletje te spelen. Draai. Kom dan. Hoi, kun jij me helpen met tellen? Ik tel vooruit en terug in 2-tallen en 5-tallen. Maar sommige getallen zijn verdwenen. Wil jij me helpen om erachter te komen welke getallen dat zijn? Maar eerst wil ik weten hoe goed jij bent met getallen. Klik op de blauwe knop als je wilt tellen in 2-tallen. Of klik op de oranje knop als je wilt tellen in 5-tallen. Ik zal je de getallen laten zien. Deze getallen gaan in stapjes van 5 vooruit. 5. 10, 15, 20, 25, 30. Nu laat ik je 10 rijtjes getallen zien. In elk rijtje is 1 getal verdwenen. Als jij van elk rijtje weet welk getal er ontbreekt, dan krijg je van mij een puzzelstukje. Oké, hier is het eerste rijtje getallen. Deze getallen gaan telkens 5 vooruit. Welk getal ontbreekt er? Kies het juiste antwoord uit 1 van deze getallen. Heel goed! Om in 5-tallen te tellen kun je je vingers gebruiken en dan je tenen en dan de vingers van je vriendje. Deze getallen gaan telkens 5 terug. Welk getal ontbreekt er? Kies het juiste antwoord uit 1 van deze getallen. Wat goed gedaan! Deze getallen gaan telkens 5 vooruit. Welk getal ontbreekt er? Kies het juiste antwoord uit 1 van deze getallen. Goed zo! Deze getallen gaan telkens 5 terug. Dat getal is inderdaad verdwenen. Hier is een nieuw rijtje getallen. Deze getallen gaan telkens 5 vooruit.
Heel goed! Deze getallen gaan telkens 5 terug. Goed zo! Deze getallen gaan telkens 5 vooruit. Wat goed gedaan! Deze getallen gaan telkens 5 terug. Dat getal is inderdaad verdwenen. Deze getallen gaan telkens 5 vooruit. Heel goed! Als je deze ook nog weet, dan krijg je van mij een puzzelstukje. Deze getallen gaan telkens 5 terug. Wat goed gedaan! Je hebt alle verdwenen getallen teruggevonden. Perfect! Omdat jij zo ontzettend goed bent met getallenrijtjes, mag je dit puzzelstukje op de juiste plaats gaan leggen. Klik op mij als je mijn spelletje nog een keer wilt spelen. Of klik op de thuisknop om terug te gaan naar de anderen. Gezellig dat je er weer bent. Een puzzelstukje. Je kunt aan de slag. Kijk goed waar het puzzelstukje past. Klik en sleep het naar de goede plek. Helemaal goed. Fantastisch. Kijk eens of je nog een puzzelstukje kunt vinden. Je mist nog 2 puzzelstukjes. 98, 99, 100 en draai. Gossie Tim, ik heb vandaag wel weer genoeg gegymd. Maar ik kan nog verder tellen. Ik ken een heleboel getallen boven de 100, Olly. Jij mag wel doortellen, Tim, maar ik neem even pauze. Tim, wil je tellen hoeveel rondjes ik al met mijn hoepel kan maken? Oké, Mies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wauw. 10. Zoveel rondjes heb ik nog nooit gemaakt. Pas maar op dat je niet duizelig wordt, Mies. Van al dit gymmen word ik erg moe. Ben jij ook druk bezig geweest? Klik maar wat rond in de gymzaal. Er zijn leuke verrassingen verstopt. Ook kun je onze fantastisch leuke spelletjes gaan spelen. 2, 4, 6, 8. Tim, je slaat een paar getallen over. Klopt, ik tel in 2-tallen. In mijn spel leer je tellen in stapjes van 2 en 5. Klik op mij als je getallengym wilt spelen. Wil je mijn spel spelen, dan kun je een klein rupsje helpen. Hij moet helemaal naar de top van een hele hoge boom. Dat vind je vast erg leuk. In mijn spel leer je alles over de wortels, bladeren, takken en vruchten van een appelboom. Klik op mij om in de boom te spelen. Ga je mee de boom in? Hey, hallo. Ga je mee op reis? We klimmen samen met een rups vanaf de grond naar boven. Helemaal naar de top van een appelboom. Onderweg leer je hoe bomen leven, hoe appels groeien en zelfs hoe je het hout kunt gebruiken van sommige bomen. Dit is Ronnie de rups. Hij moet erg lang klimmen om de top van de boom te bereiken. Tijdens zijn reis kan hij op 12 plaatsen stoppen. Help hem om deze 12 plaatsen te bereiken. Als hij de top heeft bereikt, krijg je een puzzelstukje. Klik op Ronnie en zijn reis gaat beginnen. Daar ga ik! Klik op de wortels en luister goed. Dit zijn de wortels van de boom. Ze zitten diep in de grond en nemen water op. De boom heeft water nodig om te leven. De wortels zorgen er ook voor dat de boom niet omvalt. We gaan weer kruipen. Zie je dit? Klik op een knopje. Uit de knopjes van een boom groeien nieuwe bladeren en bloemen. Dit knopje gaat in de lente open. We gaan weer kruipen. Laten we het eens bekijken. Klik op de bladeren. Een boom heeft niet alleen water, maar ook zonlicht en lucht nodig. De bladeren gaan wijd open. Zo kunnen ze heel veel zonlicht en lucht opnemen. Dat is voedsel voor de boom. Deze boom is best wel groot, maar sommige bomen zijn nog groter. In Amerika staan bomen die zo groot zijn als 50 mensen bovenop elkaar. Daar klim ik liever niet in. We gaan weer kruipen. Zie je dit? Klik op de schors van de boom. De schors beschermt de boom tegen gevaar. Bij iedere boom ziet de schors er anders uit. Net zoals wij allemaal verschillende vingerafdrukken hebben. Kom, we gaan
gaan verder. Zie je dit? Klik op de bloesem. Als de bladeren gegroeid zijn, komen er ook bloemetjes aan de appelboom. Hé, een bij. Hij is op zoek naar eten in de bloem. De bij neemt een beetje poeder van de bloem. Dit poeder heet stuifmeel. Hij neemt het stuifmeel mee naar de andere appelbomen. Daar gaan we weer. Wat is dit? Klik op de appels. Als het stuifmeel bij een bloem in een andere appelboom komt, gaat er een appel groeien achter de bloem. We gaan weer kruipen. Wat is dit? Klik op de boomhut. Wie heeft deze boomhut gemaakt? De hut is gemaakt van planken hout. Dit hout komt van een andere boom. Met het hout van bomen kun je vuur maken. Je kunt er ook meubels van maken of huizen mee bouwen. Papier is ook van hout gemaakt. We gaan weer kruipen. Laten we het eens bekijken. Klik op het vogelnestje. Dit is een vogelnest met een jong vogeltje erin. Oh, kijk! De moeder heeft een wormpje meegebracht voor het jonge vogeltje. Ik hoop dat ze mij niet ziet. Misschien denkt ze wel dat ik ook een lekker hapje ben. We gaan weer kruipen. Zie je dit? Klik op de appel. Hallo, er zit een worm in deze appel. Die zit lekker te eten. Appels groeien in de zomer en we plukken ze als ze groot genoeg zijn. Maar soms heeft een worm de appel al opgepeuzeld. Kom, we gaan verder. Zie je dit? Klik op de tak. Deze tak is afgezaagd. Zie je het lichtere hout binnen in de tak? Het hout van takken is aan de binnenkant zachter. Als je naar een afgezaagde boomtak kijkt, zie je hoe oud de boom is. Je moet dan de ringen tellen vanaf het midden. Ieder jaar komt er één ring bij. We gaan weer kruipen. Zie je dit? Klik op de appel. Oeps, er valt een appel van de boom. Dit is de binnenkant van een appel. Dat heet het klokhuis. In het klokhuis zitten donkerbruine pitjes. Uit deze zaadjes kunnen weer nieuwe appelbomen groeien. We gaan weer kruipen. Laten we het eens bekijken. Klik op dit blaadje en kijk wat er gebeurt. Oh, het blaadje valt van de boom. De appelboom verliest 's winters zijn bladeren. Maar niet alle bomen verliezen hun bladeren. Sommige bomen blijven het hele jaar door groen. Zoals de hulstboom. We zijn er! We zijn helemaal naar de top van de boom geklommen. Niet naar beneden kijken, dan krijg je hoogtevrees. Omdat we samen naar de top zijn geklommen, heb ik een hele speciale prijs voor jou. Een puzzelstukje. Wil je nog een keer klimmen met Ronnie? Klik op Ronnie de Rups als je nog een keer in de boom wilt klimmen. Welkom terug bij deze leuke puzzel. Een puzzelstukje. Je kunt aan de slag. Kijk goed waar het puzzelstukje past. Klik en sleep het naar de goede plek. Past precies. Goed gedaan. Kijk eens of je nog een puzzelstukje kunt vinden. Er ontbreekt nog maar één puzzelstukje. Snel, ga naar de gymzaal en klik op Mies. Hoeps. Je bedoelt zeker hoeps van hoepels. Ja. Heb jij zin om een gymoefening na te doen? Om alle oefeningen te kunnen onthouden, moet je een goed geheugen hebben. Klik op mij om gymoefeningen na te apen. Ga mee dan! Hallo, welkom bij mijn gekke gymles. Dit is Nicky. En dit is Nico, zijn tweelingbroer. Nicky en Nico zijn helemaal klaar voor de gymles. Maar Nico heeft jouw hulp nodig. Wil jij hem helpen met de oefeningen? Ik vraag Nicky en Nico om een bepaalde oefening te doen. Bijvoorbeeld, spring in de lucht. Nicky heeft de oefeningen vaker gedaan, dus hij weet wat hij moet doen. Maar Nico moet je even helpen. Ik vraag Nicky en Nico om een oefening te doen. Klik dan op de juiste knop naast Nico. Dan weet Nico wat hij moet doen. Kijk zo, spring in de lucht. Heel goed. Nu heeft Nico Nicky nageaapt. Elke knop laat Nico een andere oefening doen. Spring in de lucht.
draai je om. Op je hurken. Doe je handen op je hoofd. Raak je knieën aan. Klap in je handen. Als je Nico helpt met 9 oefeningen, dan krijg je van mij een puzzelstukje. Klaar? Spelen maar. Raak je knieën aan. Klik op de knop. Te gek! Phew, ik word al moe als ik naar Nicky en Nico kijk. En dan nu de volgende oefening. Draai je om. Klik nu op de juiste knop naast Nico. Heel goed! En dan nu de volgende oefening. Klap in je handen. Klik op de knop. Te gek! Omdat je zo goed bent met dit spel, ga ik nu 2 oefeningen achter elkaar roepen. Raak je knieën aan. En leg dan je handen op je hoofd. Klik op de juiste knop naast Nico. Juist, heel goed! Mijn naaapspel kun je ook met je vriendjes spelen. Dan kun je doen wie de meeste oefeningen kan onthouden. En dan nu de goede oefeningen. Spring in de lucht. En ga dan op je hurken zitten. Klik nu op een van de knoppen. Jij bent hier echt goed in. Omdat jij ze goed geholpen hebt, is Nico binnen de kortste keren een echte gymgigant. En dan nu de goede oefeningen. Klap in je handen. En draai dan een rondje. Klik nu op een van de knoppen. Juist, heel goed! Gefeliciteerd! Dankzij jou heeft Nico al zijn oefeningen gedaan. Jij hebt een puzzelstukje verdiend. Dat was gaaf! Als je het spelletje nog een keer wilt spelen, klik dan op Nicky of Nico. Of klik op de thuisknop om terug te gaan naar de anderen. Hoi! Hier is de puzzel! Een puzzelstukje! Je kunt aan de slag! Kijk goed waar het puzzelstukje past. Klik en sleep het naar de goede plek. Dat ziet er goed uit. Knap hoor. Joepie! Dit deel van de puzzel is klaar. Klik op het plaatje en kijk wat er gebeurt. En in het volgende nummer van Leer het Lekker Zelf ga je weer 4 puzzelstukjes zoeken. Weet je zeker dat je met Leer het Lekker Zelf wilt stoppen? Klik op de groene knop om te stoppen. Klik op de rode knop om door. Tot ziens!